Maar het heeft aan de erekaarten ook te maken met... Wie het eigenlijk kreugerschal in mijn hoofd. Geld. Maar net dat hield Nou ja, de instituten en de belangrijkste spelers contact met elkaar hebben. Nou, ik niet. Bijna. Vlak voordat ik begon, zeg maar, heeft zij nog een project aanvraagd. Ook met tweetalige borden in de gemeente Oost en West. Want die binnen natuurlijk niet in het Fries. Mm-hmm. Maar dan wel voor het stellingbaas en dan ook met wat meer informatie over de plaats. Ik heb voor het Diekenbrennen, dat heel groot Noordfries fest, een online seminar plant en ja, grote event binnen in september en in oktober. En daar willen we dat mensen van minderheden in ganz Europa together discussiëren wat is de Europese Charta. Wat is een minderheid? Waarom is het in Schleswig-Holstein een goed model om dat nog in Europa meer bekend te maken? En op een gegeven moment zei Ian, het belangrijkste was tijdens de dwangkist is netwerkje. Dus mensen bij elkaar brengen. Zwaartje van yield, zwaartje van ondersteuning. Dus echt gewoon putjes doen, klusjes, dus mensen kunnen helpen bij dingen. Mensen kunnen opbellen, vergaderingen organiseren, dat soort dingen. En hoeveel sprekers binnen er eigenlijk van het Zilte Fries? Weten ze net precies, maar 2000 houdt het wel op. Oh, 2000? Ja, het is heel iets. Ja, oké. En hoeveel inwoners heeft die gemeente of landeskreis of wat is het? Het is een gemeente en ze had toevallig deze week hadden ze de 14.000ste inwoner inschreven. Het Stellingwarf is een Saksische taal die gesproken wordt in de gemeente Oost- en West-Stellingwarf in het zuidoosten van Friesland. Trouwens ook in West-Drenthe en in Steenwiekerland in Overijssel wordt Stellingwarf gesproken. En de schrijversronde, ja, dat is een organisatie, taal- en cultuurorganisatie die al 50 jaar aan de weg timmert. Met boeken, cd's, toneelstukken, culturele projecten. En je kunt het eigenlijk zo gek niet bedenken. Das Minderheitenkompetenznetzwerk arbeitet für die Minderheiten in Schleswig-Holstein und Süddänemark und wir sind ein Netzwerk, wo wir eben zusammen arbeiten wird und zusammen eben was opbouwt werden und auch neue Projekte gestalten wird. Geld. Er is voor het Fries is echt veel meer geld beschikbaar als voor het Stellingwarfs en als je verder kijkt voor het Neder-Saksisch ook. En dat heeft natuurlijk ook weer te maken met het deel 3 van het handvest voor regionale minderheidsstijl. Dus ik hoop heel erg dat in de nabije toekomst dat het Neder-Saksisch ook dat deel 3 eindelijk krijgt, waar wij natuurlijk al heel lang eigenlijk recht op hebben. Ik werk zo'n november voor de Oldenburgische Landschaft als wissenschaftlicher Beauftragter voor het Zilterfriesk. Dat wil zeggen dat ik met wanden hoor mij zowel onderzoek als spraakpromotie, taalpromotie. Het is heel breed. En ik heb mijn kantoor net in het gebouw van de Oldenburgische Landschaft, maar in het riethuis van de gemeente Zilterlongen. Dus ik zit echt tussen de sprekers.
Hè? En dat is denk ik ook wel wichtig. Nou, zelf kom ik niet van oorsprong uit de Stellingwarm. Ik kom van oorsprong uit Drenthe. En ja, dat is aan de ene kant natuurlijk een nadeel. Ik praat de taal niet van huis uit. Ja, ik ga Noord-Fries en school geleerd en ik Deens. Daarom kan ik beide talen praten. En Romanes kan ik net praten en dat is echt een heel andere taal en dat kan ik niks ervan verstaan. En heb jij jezelf de taal al een beetje onder de knie? Nou, dat is grappig. Ik zit dus echt in de leerdersrol nou. Dus ja, ik koer het vanzelfs al heel lang. Ik kom al, nou, ik denk meer dan 24 jaar in het Zeelteloon. En we hier altijd de modus, wij praten Oostfriesk en zij praten Zeeltefriesk. Zodat wij nou echt praten met elkaar. Ja. En daar was on. En nu mag ik het dus echt praten. En ik had wel in het eer, ik ken ik de meeste gekke woorden wel. Hè, maar ik moet nou zelfs wel even omskakelen. Ja. Ja, dat wil wennen. Maar het is ook wel leuk, hè? Het is heel, heel nieuwsgierig om te doen. En dan hebben we twee dialecten, dat binnen Sunnerjysk en Plattdeutsch, wat ook nog in Schleswig-Holstein praten wordt. Maar ik heb ook heel veel positieve reacties gehad van stellingwarvers op mijn aanstelling. Die zeiden, nou, het is wel goed dat een keer iemand van Boeten komt. En ja, ik maak dat zelf ook. Ik heb nog geen last van al de gevoeligheden die hier nog binnen. Ik kom van Boeten en ik ben fris en helemaal nee. En dan hast du in Denemarken hast du ook de Duitse minderheid. En dat is ook een deel van de minderheitencompetentienetwerk. Aha. Je gaat echt over de grens heen. Ja, klopt. De naam is Schleswig-Holstein en Zuid-Denemarken. Daarom hebben we beide minderheden op de Deense grens en ook op het Duitse grensgebied. Schleswig-Holstein is een heel voorbeeld voor alle wat mijn minderheden te doen hebben. Daarom, dat wil het land Schleswig-Holstein extra een beetje, in Europa meer bekend maken. Nieuwsgierig. Abels, hoe zou je dat de stellingwerven ook een voorbeeld wezen kennen voor andere taalminderheden? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het stellingwarvers als je kijkt naar andere Neder-Saxische taalgebieden, dan zijn de stellingwarvers trotser. Het is maar een klein taalgebied, maar als je kijkt wat er aan stellingwarven boeken verkocht wordt, dan is dat veel meer, relatief gezien veel meer als in Drenthe bijvoorbeeld. Als ik het idee dat in de stellingwerven komt omdat het wat dichter bij Friesland lijkt, dat Friesland wat jeder wie met die emancipatie en dat stellingwerven daar zeg maar wat makkelijker in meigongen binnen, omdat ze wat dichter bij het vuur zitten als de Drenthe. Ja, dat idee heb ik wel, ja. Dit is meer, ze vinden het vanzelfsprekender dat er een taalinstituut is. En dat is waarschijnlijk ook als reactie op het Fries. Ik denk van Sinti en Roma te leren dat zij altijd, ik nou met corona, dat de best bij familie en dus zegt van, ik weet niet wat er morgen is, maar ik denk het is heel belangrijk dat wij together zijn. Ik denk dat is van de Sinti en Roma een heel goed filosofie, ja. En dat vind ik is mooi. En Deense minderheid, daar kiest ze van de humor. Ik denk dat het is nou in de tijd, ik daarom denk dat het net zo triest en spietig aan bij loopt. Dus het is echt humor en dat vind ik heel belangrijk. En van de Noord-Friesen? Ja, Noord-Friesen koe minder, denk ik. Dat is echt voor Noord-Friesen. Dat is altijd maar corona en dat is net heel vreselijk. Dat de hele situatie
En ja, dat door rustig aan. Ik denk dat hebben de Noord-Friesen en de Friesen in Nederland, dat is hetzelfde. Dat filosofie. En ik meen altijd, ze mannen heiden we voelen van leren kunnen, zijn zum Beispiel ook de Waliser, de Catalanen, van wanneer het erom ging te spreken, wirklich zo weer te emanciperen. Dat zijn, ja, zo voelen we er vooral als wij ook een tonken, dat is zo laat je spreken, ei mannenwaardig zijn. Hoe zocht je dat? Just dat heet Abel had dat ek zijn krijgt. De Friesen binnen heel trots op de taal. En de Noord-Friesen binnen net trots. Ja, maar ik denk echt dat kunnen we nog leren. Dat wij moeten echt een beetje meer trots wijzen. En dan komt het echt een beetje oors oor. Dan kies ik zeggen, ik ben Noord-Fries en ik heb mijn eigen taal, mijn cultuur. En daarom denk ik echt dat we dat Catalaans ambitionen meenemen kunnen, ja. Er is genoeg geld voor minderheden daarbij. Maar du kannst ook zeggen, de Deense minderheid is ook stippen van de Denemarken en had volle geld ook van Denemarken. En dat hetzelfde is voor de Duitse minderheid in Denemarken, dat volle geld ook van Duitsland. En ja, de Noord-Friesen binnen net zo volle wat Noord-Fries praten. En daarom is het maar het geld voor de Noord-Friesen nog een beetje andere situatie. Wil je hem betalen door de gemeente of gemeenten of door de provincie? Hoe kom je hem aan het geld voor de schrijversronde? Nee, als ik het goed zeg, is het geloof ik een deel van de provincie, een deel van Oost-Stellingwerf, een gedeelte van West-Stellingwerf. Ja. En er wordt natuurlijk met projecten moet er het nodige binnengehaald worden. Oh ja, dus je maakt zelf eens voor een soort trede streamswerk. Ja, eigenlijk wel. Dat is sinds een jaar of 2 is dat zo en dat werkt nog niet heel goed. Maar er zijn een aantal projecten indiend en dan moet er cofinanciering gezocht worden. En daardoor heb ik van Sietske begrepen, want ik ben natuurlijk net begonnen, maar daar heb ik van Sietske begrepen dat toch nog wel eens op stuk loopt dan. Oh ja. Doet in die zin vind je hem... De provincie betaalt dan maar aan zo'n project maar 1 dade en dan moet je nog 2 daden vinden. Ja, dat is wel, dat is wel veel. Ja, het is met die cofinancieringsregels. Dat is, daar herinneren wij ook wat zin op. Oké, daar heb je in Zaterland ook last van? Of, Ja, nou toevallig, we zitten dan, deze week begrepen, maar zitten wij wat rommer in de middels. Maar dan was het inderdaad zelf een cofinancieringswerk. Ik heb begrepen dat er dus naast het geld dat van mijn werk beschikbaar is, dat er alle jaren echt €30.000 aan geld van de deelstaat en van het Rijk beschikbaar is. Maar dat is wel op projectbasis. Dus in principe is het geld reserveerd voor het Zeeltefriesk. Maar er moest wel heel tijd mee een mooi verhaal komen. Dus een project. En het kan net van liedse dingetjes. Dus net van boeken of net om nog iemand wat extra oren te jan. Er moest wel heel tijd zeggen van ik doe wat gruts. Dus wat ze bij Gelieks in de Oroniëren dienen hebben. Dat is dat ze overal in het Zeelteloon, bij gebouwen, dus bij het gemeentehuis en bij de kerken, en zo, als ze totale geboordendeel zet, met Duits en Zeeltefries, maar informatie. Als we nog ideeën voor de toekomst, dus zei van nou, dat zullen we misschien met Schleswig-Holstein en met het Zeelteloon nog met elkaar dwang kunnen, of misschien met het Nederlandse Friesland erbij. Ja, dat misschien kunnen we together een seminar organiseren. De 3 Frieslanden, volle Frieske. In Nederland weten net dat Noord-Friesk of Zelterfriesk is. En dat vind ik spietig. Ze zullen weten dat er een liedje broer in Zelterland en ik in Noord-Friesland wacht zit. En
dat denk ik dat zo mooi wijze. Ja, nou, ik weet dat in Drenthe, Huis van de Taal, heeft ook wel eens samen met alle taalinstituten een Neder-Saxische schrijfwedstrijd gehouden. Volgens mij was dat niet ook tegelijk met Land van Taal? Geloof ik wel. En daardoor ook de eerste prijs Utrecht is of zo. Maar dat weet ik niet precies meer. En hoe zit het met je met de Duitse Neder-Saxen? Is daar een beetje contact? Hè? Want die had denk ik ook wel dat soort dingen. Die had wat grotere prijzen volgens mij. Doe je hem daar om mij? Of ben dat toch een beetje twee aparte verhaaltjes? Ja, dat zijn echt wel twee aparte werelden. Er waren af en toe wel schrijvers die dan probeerden om contact te leggen via Grunning. En we hebben wel eens met Leer hebben we wel eens contact gehad. En ook wel over en weer schrijvers uitgenodigd voor een koffiemorgens en zo. Maar dat is echt heel incidenteel. En ik geloof dat is wel een paar keer schrijven die belangrijke Noord-Duitse Neder-Saxische prijs. Ik ben de naam even kwijt hoe die heet. Maar Tonko Ufkes heeft die volgens mij gewonnen en Willem Tjebbe Oostenbrink ook. Niet Freudentaalprijs of zo? Oh ja, Freudentaalprijs. Ja, hè? Die naam die zei me wel wat. Ja, dat is wel een gerenommeerde prijs. En die is al een paar keer gewonnen laatste jaar door een Neder-Saxische schrijver van onze kant, zeg maar. Misschien wel aardig om te zien op de Zeeltevries, net als mij, dan kennen wij schreeuwwedstrijden in Friesland. Hè? Dan haast het leegdrompelig. Ja, dat is wel een goed idee, ja. Die verschillen ben ik net zo heel groot. Ik bedoel, krijg dus bij hem. Hè? Ik bedoel, als Grijnslands kist, dan kist het eerst Frieske plat ik wil versteren en omkeert. En dat is met Zeeltevries en het Fries bij u dat net in wijze extra. Ja. Ik wil ik heel graag in het Zeeltelon nog een soort van nijskwalling opzetten. Een soort weiterbilding voor mensen die wat mij de taal willen in het onderwijs. Denk dat er van de Noord-Friese nog wat leren kennen. Ja, we hebben in Noordfries oude boeken dat we dat nog dass wir das noch anders gestalten können, die Unterrichtsmaterialien zusammen. Ja, nou, ligt het me heel nieuwsgierig daar.